Het is zeer de vraag of we deze zomer op reis zullen kunnen naar het buitenland. Maar een aantal Europese landen zetten zich toch al in de markt als coronavrije vakantielanden. Sicilië lokt toeristen met ferme kortingen. Griekenland, Portugal en Kroatië presenteren zich als landen die corona snel onder controle hadden. Voor die landen is toerisme dan ook levensbelangrijk. Het is nu nog liefde van op afstand, maar met promofilmpjes van zeilboten, stranden en historische steden probeert Kroatië de toeristen nu al warm te maken. Na een zware lockdown is het land goed op weg om corona klein te krijgen, zegt Frane Bucan, een Kroaat die lang in ons land voetbalde. Wij hebben verschillende clips nu gelanceerd. Dat Kroatië zal waarschijnlijk misschien eerste zijn in Europa, volledig zuiver aan corona. Maar dat hangt vanaf. Onze toeristendienst is nog voorzichtig. Want andere landen moeten ook beslissen. Hè. Laten ze eigen volk naar buitenland gaan of niet. Kroatië grenst dan wel aan Noord-Italië, toch tellen ze er maar 80 doden. De overheid voerde al snel een strenge lockdown in die gedisciplineerd werd opgevolgd. Mannen met oranje vestjes, die liepen alle hoeken, alle straten, alle pleintjes. Die liepen met de megafoon en mensen wegjagen. Wij zijn ook zuidelingen. Een beetje meer wild dan België. En ik was zot verrast dat mensen hebben zo serieus geluisterd. Het land denkt eraan om in eerste instantie de grens te openen naar Slovenië. Nadien volgen er misschien nog landen. Toch zal Kroatië economisch bloeden, zegt Bucan. Normaal komen er jaarlijks 20 miljoen toeristen. Hoe gaat dat gaan? Autostrades, controles. Wat gaat er gebeuren met grote hotels? Nog erger begint na deze corona en dat is economisch corona. Dus dat is niet goed. Nergens niet goed. Franse president Macron beslist pas